Wij zijn erg blij met de komst van Marco van Basten, ja. Want waarom ben je hem desabblierd mooi? Puur als uithingbord? Nee, natuurlijk niet. Ik bedoel, je koopt of je contracteert niet een trainer alleen op het zijn van uithangbord. Hè. Als je kijkt naar de introductie, de presentatie van Marco van Basten, waar hij ook zichzelf heeft neergezet, heb je ook kunnen zien dat Marco een visie op voetbal heeft. Dat hij graag aan de slag wil met jeugdig talent. Op basis van dat soort elementen hebben wij Marco van Basten gekozen. En heeft hij ook voor ons gekozen. Maar toch wacht je maar al nog op de eerste overwinning van Sportclub Heerenveen. Met 3 punten, nu 6 wedstrijden. Is het dan al wel een beetje een crisis met de Lietse letter K? Nee, absoluut niet. Nee. Kijk, we moeten ook realistisch zijn. We hebben 50 doelpunten ingeleverd door de transfers in de voorhoede. Ik geloof dat we gisteren met 7, 8 nieuwe spelers stonden te voetballen als je het vergelijkt met vorig jaar. We zijn weer aan het bouwen. Het is Marco van Basten misschien ook wel net on te rekenen dat je hem Europees jongen uitskekelen binnen. Nee. Nee? Nee. Dat is de directie om te rekenen. Nee, dat is de omstandigheid. Ja, maar had de directie van Heerenveen Europees voetbal wel serieus naam dan? Ja, uiterst serieus. Kijk, wij kunnen geld alleen uitgeven als we het hebben. En dan kun je wel zeggen van dat is te verwijten aan of weet ik het allemaal. Maar als je geen geld hebt om te investeren, ja, dan kun je dat dus ook niet doen. Dus wij moeten roeien met de riemen die we hebben. Wij zullen elk jaar mee willen doen voor Europees voetbal. Maar waarom zei je hem dat nou dan net? Maar nou toch een beetje geheimzinnig. Nee, wij doen niet geheimzinnig. Kijk, in het beleidsplan ligt onze lange termijn doelstelling vast. Hè? Dus en daar kom ik ook absoluut niet aan. Maar wat we ons wel realiseren in dit jaar is dat wij ongeveer 8, 9 nieuwe spelers moeten inpassen. Ja, en dan is de vraag in hoeverre het realistisch is om op dit moment al uitspraken te doen over waar wij aan het eind van dit seizoen gaan staan. Dat vinden wij lastig en daarom doen we daar op dit moment ook geen uitspraak over. Maar de doelstelling op lange termijn is altijd wel Europees voetbal. Ja. Maar voor dit seizoen misschien wel even net. Nogmaals, wij hebben gezegd dat we daar op dit moment even geen uitspraak over doen. Maar die doelstelling die blijft overeind. Als een man als Foppe de Haan, die hier ook in deze catacomben rondloopt, als die ons voorziet van advies en commentaar, dan is dat alleen maar welkom. Ja, maar jouw witte werk op doel, hè? De uitspraak van Foppe de Haan die het zei, met deze groep kan Marco van Basten gewoon op het 5e of 6e plak eindigen in de competitie. Jawel, maar kijk, Foppe de Haan is niet hier de beleidsmaker. Dus het staat Foppe vrij om te vinden wat hij van deze selectie vindt. Je hebt hem er net op omsprutsen. Nee, absoluut Net een niet. kop koffie dronken met Foppe de Haan. Nee, absoluut niet. Als je kijkt naar de hoofdreden van de terugloop in seizoenskaarten, en dat is niet dramatisch bij Heerenveen gelukkig, dan moet je constateren dat het ongeveer voor 80% uit economische reden komt. Ja, en dan hebben we, dat zijn dan de seizoenkaarten, maar hoe kan het dan dat bijvoorbeeld ex-sponsors oorjekken binnen, dat er commercieel jongen behoorlijk wat inlever is? Als je kijkt naar de opbouw van ons sponsorbestand, ongeveer 1000 bedrijven. Het grotendeel daarvan komt uit de MKB-sector. Nou, daarvan heeft 50% het ongelooflijk moeilijk. Ja, en dan maak je keuzes. Maar hoeveel minder sponsorinkomsten heb je hem dan? Dit jaar hebben wij ongeveer 1,5 miljoen euro minder sponsorinkomsten. En waar is dan daar verantwoordelijk voor? Ik begrijp die vraag niet. En waar is de verantwoordelijk? Waar we het daar op omsprutsen binnen de club? Dat er dan minder geld binnenkam is? Of is dat gewoon een gegeven? Nou ja, dat is een gegeven. Kijk, je probeert natuurlijk met z'n allen het meeste uit de markt te halen. Het meeste uit je prestaties te halen. Maar wij praten niet zozeer over verantwoordelijkheden daarvoor. Ik bedoel, dat doe je met z'n allen. Wij hebben ons beleidsplan tot en met 2014 aangegeven dat we duurzaam financieel gezond willen worden. En gelukkig kunnen we waarschijnlijk dit jaar al zwarte cijfers schrijven. Dus we liggen wat dat betreft behoorlijk voor op schema. Is dat echt jouw wichtigste taak als vastzitter bij Heerenveen om de club weer zoen te krijgen? Als je kijkt hoe we ervoor stonden, dan had dat wel absolute prioriteit, ja. Ja, maar gaat het dan ten koste van de sportieve ambities?
Nou ja, je zet de tering naar de nering. Dus in die zin gaat het ten koste van de sportieve ambities. Want je kunt niet meer een hoop geld uitgeven aan spelersalarissen. Ja, en dan wil je ook wel deel zetten ook in de media als een kille saneerder. Is dat vervelend? Het is wat op dat moment moet gebeuren. En ik weet van mezelf dat ik dat niet ben. Ik heb ook andere karaktereigenschappen. Die komen straks ook naar boven. Ja, maar Heerenveen leidt dus voor op koers. Maar we kunnen ook zeggen, Heerenveen is alweer financieel zoen. Ja, met de gegevens van vandaag zijn wij financieel weer gezond, ja.